De bouwers hebben nog zo maanden om het hele project af te ronden. Het eerste gedeelte, het Centrum voor de Kunsten, moet al in maart klaar wezen. Hier wordt de laatste hoorlijn aan het atrium dat de drie gebouwen van het centrum Malco verbindt. De afwerking daarvan is nog een hele put. Ja, dat was een hele lastige klus. Het atrium bestaat uit een heel groot glazen dak. Het dak bestaat uit allemaal hele kleine deeltjes die stuk voor stuk moeten worden aangebracht en moeten worden afgekit. Dat was een hele klus. Aan de andere kant, in het echte theater, moet nog meer gebeuren. Zowel binnen als buiten. Zo komt er op het dak nog een volslijnde tuin en moet er een plein online worden. Het moet meer allure krijgen, meer echt een theatrale vormgeving, meer bij het theater horen. In juli moet het theater en om jou in kleer wezen. Een van de laatste zaken die het opgebouwd wordt, is de tour. En de bedoeling is dat daar straks in het bovenste gedeelte een soort kroon gemaakt wordt. En dat zijn lichtbakken waarmee we een soort lichttaal naar buiten toe ook willen gaan inbrengen. Bijvoorbeeld rood is cabaret, blauw is toneel, geel is dans. Zodat je aan de verlichting van de kroon van de toneeltoren kan zien welk genrevoorstelling er die avond in huis is. En dat moet dan genoeg mensen naar het theater loeken, zodat er 620 stoelen in de nieuwe theaterzaal alle weekenden vol zitten. De eerste voorstelling is in oktober, Takkenmeer.